Mijn naam is André Oesloem. Ik ben de oprichter van Corendon. Wij hebben als Corendon een eigen airline, eigen tour operator, eigen hotels. En ik woon zelf nu in Curaçao. Ik ben speciaal voor jou naar Nederland gekomen voor deze opname. Morgen ga ik weer weg. We hebben nu ondertussen ruim 100.000 Nederlanders op vakantie in Curaçao. En ja, we hebben daar 4 hotels. We zijn een beetje, ja, het is een mooi eiland. Ik hou van eiland. Ik woon zelf ook daar dus daarom hou ik ook van Curaçao. Alleen wij moeten door. En in Europa, als je kijkt naar Canarische eilanden, die zijn aardig vol. En het Middellandse zeegebied is ook aardig vol. Dus toen dachten we, waar kunnen we verder investeren? En toen kwam een kans voor ons. En dat was Kaapverdi, eiland Sal. En Serenade heet dat. Toen zijn wij in gesprek gekomen. Dachten we, dit kan wel de nieuwe Curaçao worden. Het is maar 5,5 uur vliegen. En vanuit, wij hebben eigen kisten. Dus wij kunnen makkelijk vanuit Amsterdam, Brussel, Düsseldorf, Kopenhagen, Billund kunnen wij vliegen naar Sal. En vooral in de wintermaanden, onze vliegtuigen, ja, die doen niks, kosten heel veel geld, maar ja, die vliegen niet. Je moet ze toch op een gegeven moment werk geven. We zijn nu onderhandeling met Marriott en Hilton. En een van die 2 brands gaat het worden. Het is nu nog niet bekend welke brand het gaat worden. Maar ik ben er ondertussen dit jaar 3 keer geweest. En ik ben ook wel een beetje verliefd geworden op het eiland. Want je moet natuurlijk wel gevoel hebben. Temperatuur is heel aangenaam. In de wintermaanden is het mooi, maar ook mei, juni is het ook mooie temperaturen. En maar vooral dat 5,5 uur vliegen, dat trekt me wel aan. Curaçao is toch wel 9 uur iets ver. En ik doe het wel graag hoor, want ik vlieg er zelf heen, maar toch is het 9,5 uur vliegen. En hier ben je in 5,5 uur vliegen, ben je er. En dan vooral dat kleine dorp daar, Santa Maria. En dat hotel ligt gewoon naast Santa Maria, direct aan zee. Ja, dat wordt wel weer onze nieuwe parel. We hebben daar in Kaapverdi straks 1000-kamer hotel. En dat hotel gaat volledig open in 3 jaar tijd. Maar we willen ondertussen de eerste gedeelte in 18 maanden open krijgen. Dus als wij halverwege volgend jaar beginnen, dan is het meteen 1,5 jaar later de eerste stuk klaar. Dan kunnen we alvast open gaan. En we praten over 5-ster hotel, ultra all-inclusief. Dus het wordt onze nieuwe paradepaardje. Naast ons 1000-kamer hotel komt nog 700 beachhouses. En dat beachhouses gaan wij ook uitbaten. En dat willen we, want dit bestaat uit 3 gedeeltes. Dus we willen 3 brands daar zetten. En dat van Marriott en van Hilton komen daar brands. En die gaan we daar ook gebruiken. Maar andere brands dan die Hilton brands die wij kennen. Dus het wordt geen Hilton Hotel of een Marriott brand, maar het is gewoon Residence Inn, dat is ook een Marriott. En dat zijn leuke brands, hebben zij, dus wij gaan daar gebruik van maken. Het voordeel van een brand is, Marriott heeft ook een eigen feedermarkt, dus zij kunnen zelf ook klanten sturen. Dus met de standaards van Marriott. Dat zijn hoge standaards, we praten over 4, 5 sterren niveau. En dan weet de klant ook waar hij aan toe is. Wij zijn een Marriott branded hotelexploitant, ook Hilton branded hotelexploitant. Dus wij kunnen alle merken van Marriott gebruiken. De locatie van het hotel, dat is voor ons heel belangrijk. We bouwen daar een hotel en als wij zoveel geld investeren, willen wij ook dat het een beste locatie van het eiland is.
En in mijn optiek zitten wij op de beste locatie van het eiland Sal. Want als je zo naar de, zeg maar, de onderkant van het eiland kijkt, hè, daar zitten we. Wij komen als eerste aan de linkerkant, dan heb je Santa Maria en dan heb je andere hotels. Dus we zijn echt pal naast Santa Maria. Wij willen daar een heel mooie 5-ster hotel bouwen. We gaan daar een heel groot spa bouwen. Echt een soort Aziatische spa. Ze noemen ook een Balinese spa. Als je daar binnenkomt, als je in een oase terechtkomt, dat je massage, je kan badderen, je kan, weet je, alles wat in, zeg maar, Aziatisch is, dat willen we weer terug laten komen in het spa. Ook een Turks hammam gaat komen daarin. En dan de fitness, dat moet de grootste zijn van Sal. Want onze klanten houden van sport, dan ze moeten ook daar kunnen sporten. Als het hotel open gaat, gaan wij daar dagelijks vliegen naar Amsterdam, Brussel en naar Düsseldorf in eerste instantie. En later doen we Denemarken ook aan. Dat is onze planning. Want wij zijn zelf een airline, wij zijn zelf een hotelier, wij zijn zelf ook tour operator. Dus de klant is ook van ons. En wij gaan meteen 2 vliegtuigen plaatsen in Sal. Van daaruit gaan we de Europa feederen. Dus dat betekent vanuit Sal vliegen we of naar Düsseldorf, of naar Brussel, of naar Amsterdam. En zodoende, we zijn van niemand afhankelijk. De klant kan bij ons een vakantie boeken, vlucht boeken, hotel boeken. Reisleiding is van ons, afhandeling doen we zelf. Dus van A tot Z doen we allemaal zelf. Dit is onze vak. Vanuit het hotelgedachte is onze touroperator gewoon een klant. Maar naast ons touroperator werken wij met tientallen andere touroperators. In Engeland, in Duitsland, in Frankrijk, in Italië. En dus we zijn niet zo van alleen Corendon, jij moet het vol krijgen. Nee, we werken ook met andere touroperators. In Curaçao is Corendon nu nog maar 25% van de klanten. 75% komen van andere touroperators. Dus hier zal dat ook het getal zijn. Max 25% zal vanuit de Corendon, de touroperator, komen. En de 3/4 verwachten wij dat dat komt van andere landen. Lees Spanje. Dat is een heel grote markt. Maar de grootste markt is Portugal bijvoorbeeld, naar Kaapverdi. Voor ons ook interessant om vanuit Portugal te vliegen naar Kaapverdi.